En nu zijn we live. Welkom bij het eerste live event van Camping Trend. Ik ben Jos en dit is Nick William. Goedenavond, leuk dat jullie erbij zijn. De komende weken zijn we elke dinsdag live op Facebook. En waarom? Omdat de camper- en caravanfabrikanten nu al de nieuwste modellen voor 2019 presenteren. En die nieuwe modellen stellen we de komende week aan jullie voor. Elke dinsdagavond, 7 uur 's avonds, net na het eten, op het Facebook-kanaal van Camping Trend. Maar eerst even voorstellen, Jos. Ja, ik ben Jos Mark en ik kampeer al sinds mijn kinderjaren. En vanuit de hobby ben ik gestart met Camping Trend. Nou, inmiddels heb ik daar mijn beroep van gemaakt. En ik ga elk jaar wel een paar keer op pad met een caravan of een camper. En natuurlijk met dit ding hier achter me. En hetzelfde geldt voor mij. Ik ben vanuit de tent doorgeroeid naar de caravan. Vervolgens heb ik nu 4 jaar een camper. En als campingjournalist zit ik nu een jaar of 17, 18 in het kampeerwereldje. Dit is de eerste keer dat we live zijn met Camping Trend. Een live event vanaf Facebook. We zitten in Duitsland. Qua verbindingen kan het hier en daar nog een beetje piepen en kraken. Ja, maar het leuke aan zo'n live event is dat je direct kunt reageren. Dus als je online bent, dan kun je op het hartje drukken en op het duimpje. Dat is fijn, dan kunnen we dat zien en dan weten we dat het werkt. Plaats hieronder eventueel een comment als je een vraag hebt. En die proberen we dan aan het einde van de uitzending te beantwoorden. En je kunt nog wat winnen ook. We geven een retro coolbox weg van Bokamp. En de winkelwaarde van het ding is €89,95. Leuke flesopener eraan. En als je... dat gaat nou even natuurlijk niet zoals ik wil. Want je verdient hem niet zomaar. Nee, je verdient hem niet zomaar. We moeten daar wel even wat voor doen. Je kunt hem winnen. En daarvoor moet je eventjes... We hebben het 3 keer geoefend, dit verhaal. En ik weet het nu nog niet. Antwoord wat? Geven op de vraag. Wat was jouw kampeerblooper? Tent, scheerlijnen, maar geen tentstokken. Dus... Ja, dat was wel echt een schaamte. Ik schaamde me kapot. En ik ben toen in een cabin gaan slapen. Veel minder leuk dan een tent. Mijn zoon baalde er ook van. En al die mensen om je heen. En, maar goed, kun je eroverheen met een kampeerblooper? Reageer dan hieronder. En maak kans op deze fantastische koelkast. Al je vrienden zullen jaloers zijn. Terug naar het nieuws. Gisteren waren we bij Hiemer. Morgen bij LMC. Overmorgen zitten we bij Frankia. En Jos vliegt heen en weer naar Adria. Ja. En we zijn nu met de camper. Een preview van de nieuwe modellen, caravans. Daar gaan we nu even naar kijken. Ja, we zien overigens dat af en toe de live video even tussenuit gaat. Dat zie ik hier gebeuren, maar ik probeer hem zo snel mogelijk weer te starten. Dus blijf bij ons hangen. Dat is vol. Dat is een beetje het probleem van live zijn. Ja, Dick. We waren afgelopen week bij de presentatie van het Erebaan nieuws. Dat haalden we in tegenstelling tot het Hiemer nieuws in Nederland. Bij het Aviodroom in Lelystad. Die locatie die heeft eigenlijk alles te maken met Hiemer. Erich Bachem en Erwin Hiemer waren vrienden. Erich Bachem, heb je hem? Bachem was een vliegtuigingenieur en hij wilde een lichte en compacte manier om te reizen. Erwin Hiemer, de man van de ideeën, ontwierp de Eribatrol. Eerst de Eribanova. Die heeft een nieuw interieur gekregen en in de GL is het vooral lichter en moderner geworden. Voor de hele serie GL en SL is leren bekleding als optie leverbaar. Een mooie donkerbruine kleur. Het ziet er vooral chic uit. Het echte nieuws is bij Eriba The Living. Het is een nieuwe instapserie en hij komt nog onder de Exciting. Het is een echte Eriba met Alco chassis, standaard antislingerkoppeling en AAA remmen voor het comfort en de veiligheid die je van de Eriba verwachten mag. Het model komt in 8 indelingen, waarvan er 4 met stapelbedden voorzien zijn. De kleinste is de 425 en die heeft een lengte van 4,30 meter. Het standaard serviceluik geeft toegang tot de ruimte onder het bed en is 40 centimeter hoog, zodat je makkelijk kunt beladen. Van binnenuit kun je het bed optillen, zodat je ook daar bij je bagage kan. De Eriba Living staat inmiddels bij verschillende dealers in de showroom en je moet verwachten dat die ongeveer vanaf €17.000 leverbaar zal zijn. We zagen ze al op de CMT in januari, de Eriba Touring 530 in een heel speciale uitvoering. Aan de buitenkant vallen vooral de kleuren op. Een Rockabilly heeft een rode onderkant, een Ocean Drive een lichtblauwe.
In het interieur heerst een sfeer die je het beste kunt omschrijven als de Amerikaanse diner in de jaren 50. De banken zijn afgebiesd met respectievelijk rode of blauwe bies en de bovenkastjes hebben een bijzonder soort krakelee uitstraling. Alles bij elkaar is het lekker licht en geheel in tegenstelling tot wat je zou verwachten, modern. We denken dat de speciale uitvoering van de Aero Touring alleen dit jaar te koop zullen zijn en je kunt ze vanaf half juni bij de dealers gaan bekijken, dus je moet er wel even snel bij zijn. Nou, geweldig. Ik blijf ze leuk vinden, die gekleurde Tourings. Ik heb er zelf ook eentje, maar dan uit 1974. Maar met zo'n gekleurde, daar zie ik mezelf ook wel mee op vakantie gaan. Ja, ik ook. Maar zo'n afprijs van 27.000 euro is natuurlijk wel een beetje hoog. Geen caravan voor de massa dus. Het echte nieuws is natuurlijk de Aero by Living. De nieuwe instapserie, maar dan wel met de bekende Aero by kwaliteit. En dat zou wel eens een hardloper kunnen gaan worden. Nou, dat levert bij de dealer dan wel weer veel inruilers op. En ben je nou in de markt voor een tweedehands caravan, dan hebben we ook nog een hand. Je kent het wel. Je hebt al een paar jaar die caravan of die camper en die toilettank die gaat steeds meer kalk aanslaan. Of je koopt een gebruikte caravan of camper en er zit zo'n vieze tank in waar andere mensen hun behoefte op hebben gedaan. Nou, daar is nu al een tijdje een oplossing voor. Namelijk de Toilet Fresh Upset van Tedford. Het begint met een nieuwe toiletbril. Nou, dat is natuurlijk heel erg prettig als jij net een caravan of een camper hebt gekocht die al een paar jaar van iemand anders is geweest. Misschien is die een beetje geel geworden, misschien een beetje vies. Nou, wat zit er verder in? Een flesje cassette tank cleaner. Met dat flesje kun je je nieuwe tank schoon houden en bijvoorbeeld iedere winter even lekker een behandeling geven. Wat er ook in zit, dat is echt onwijs handig, bathroom cleaner. Nou, hiermee kun je eigenlijk alles insprayen en wat je ermee inspreekt, dat is het dan gelijk lekker behandeld, gaat mooi glimmen en ruikt goed. En je hoeft er geen water meer bij te gebruiken. Wat zit er verder in? Misschien wel het allerbelangrijkste. Een nieuwe tank met wieltjes. Die gaat er nu bij ons in. Dan hoeven wij die 18 kilo niet meer te sjouwen. Nou, wil je nou meer weten van Tedford, dan kun je zelfs een Tedford friend worden. Dan word je op de hoogte gehouden van het laatste nieuws en krijg je tips en tricks in je mailbox over van alles. Want Tedford maakt veel meer dan alleen maar toiletpotten. En die Fresh Upset, daar geven we er eentje van weg. Heb je nou een tweedehands caravannetje gekocht of een camper? Reageer dan hieronder en misschien win jij zo'n ding. Ja, word natuurlijk even vriend, hè. En nog een reminder, we hebben natuurlijk ook die koelkast nog van Bokamp. En daarvoor willen we weten wat jouw kampeerblooper was. Schrijf hem hieronder, want misschien win jij dat leuke coolboxje wel. Gewoon de vraag stellen als je nog wat te vragen hebt, want wij gaan straks die vragen ook nog beantwoorden. Ondertussen stappen wij over op de kampeerauto's. Jij hebt laatst wat laten doen aan je camper, Jos. Ja, nou, dat doe ik zo nu en dan. Ik heb een High 4 onder de camper laten schroeven. En moet je eerlijk zeggen, dat is een prachtig ding. En daar heb ik uiteindelijk ook een videootje van. En dat ga ik jullie nu laten zien. We hebben deze week hydraulische stelpoten onder onze Adria gebouwd. Stelpoten komen in vele soorten. Zo zijn er die je achteraan het chassis bouwt en die je met een zwengel uit moet draaien. Die zorgen voor een stabielere stand en minder beweging van de camper. Je kan er de camper alleen niet mee recht zetten. Alco heeft dit jaar de High 4 geïntroduceerd. Het systeem bestaat uit 4 hydraulische cilinders en die zorgen ervoor dat de camper niet alleen stabiel staat, maar ook helemaal recht. Het bijzondere aan het Alco High 4 systeem is dat het bestaat uit 4 losse units. De units hebben een eigen pomp en een eigen vloeistofreservoir. Het komt als een compleet werkende unit uit de doos, waarna je het alleen nog elektrisch moet aansluiten. Je hebt daardoor geen gedoe met op maat maken van hydraulische slangen en ontluchten van het systeem. Dat maakt het eenvoudiger te monteren, ook voor een dealer. En omdat het systeem helemaal buiten de camper gemonteerd wordt, kun je het eenvoudiger meenemen naar een volgende camper. Het Alco High 4 systeem is zeker 10 jaar onderhoudsvrij. En doordat je het kunt meenemen naar een volgende camper, kun je de investering over een langere periode spreiden. Ik ben het er natuurlijk wel mee eens dat het steeds minder kamperen wordt. Maar ik moet ook eerlijk toegeven dat sinds dat we dat High 4 systeem onder de camper hebben zitten, ja, dat ik toch al wat beter slaap, omdat ik nu helemaal vlak sta. Rond de 5000 euro. En heeft Alco zoiets ook voor de caravan? Nou, dat ze zeker. Ze hebben de Up voor. Dat werkt dan met je stelpoten, waardoor je poten vervangen. Druk op de knop en klaar. Veert. Ja, daar zijn we weer. Wacht even, want we waren even weg, Dick. Steeds verder geïntensiveerd.
Nou, zeker. Die samenwerking wordt steeds groter met Mercedes. Gisteren zagen we een aantal modellen werden gepresenteerd op de nieuwe Mercedes Sprinter. En Hiemer was zo slim om te regelen dat ze als enige campermerk een jaar voorsprong krijgen op de andere. Maar dat zie je in het volgende filmpje. We zijn bij Hiemer en de persconferentie is net klaar. Groot nieuws hier, want na de aankondiging een paar jaar geleden dat Hiemer meer zou gaan samenwerken met Mercedes, zien we nu ook de resultaten. Hiemer is namelijk de eerste camperfabrikant die met een nieuwe Mercedes Sprinter aan de slag kan. Tenminste, de modellen met de voorwiel aangedreven triepkopf, zo heet dat nou eenmaal. Busjes en achterwielaandrijvers krijgen andere merken wel. Maar die exclusiviteit betekent dat Hiemer een jaar voorsprong heeft met de voorwielaandrijvers. Die voorwielaandrijving heeft een paar belangrijke voordelen. De campers kunnen lager gebouwd worden, want die aandrijfas naar achter ontbreekt en dat scheelt dus ook gewicht. Nog meer gewichtsbesparing komt door het SLC-chassis, waarbij alleen de langsdragers van staal zijn en alle tussenschotten van composiet. Dat zorgt voor een ultralicht en stijf chassis en dat kun je merken aan de wegligging. Door het SLC-chassis is de onderkant van de camper helemaal vlak. Je hebt dus geen uitstekende delen, want watertanks en technieken, dat is allemaal geïntegreerd in die dubbele bodem. Die vlakke bodemplaat levert ook een lagere CW-waarde op en dus minder brandstofverbruik. Hiemer gebruikt de nieuwe Sprinter met voorwielaandrijving meteen om een nieuwe lijn neer te zetten. De B-klasse Modern Comfort. En dan meteen als half integraal en als integraal. Ook binnen is Hiemer losgegaan met het interieurdesign. Niets herinnert aan andere modellen. Het meubelontwerp is compleet nieuw ontwikkeld. Strak, modern, witte hoogglans kastkleppen en een lichte houtsoort, waardoor de wagens heel ruimtelijk aanvoelen. Of juist een chique donkere houtkleur, die misschien wat knusser oogt. De wagens staan pas rond augustus bij de dealer. Prijzen zijn nog niet bekend, maar na wat rekenwerk verwachten we dat de half integraal uitkomt op 85.000 euro en de integraal net onder de ton. Ja, dat was Hiemer. En we zien allerlei reacties voorbij komen. Dat is hartstikke leuk. Onder andere Mark van der Heijden. Die heeft een heel verhaal met een campingblooper. En we zagen er straks nog iemand hallo zeggen. Ik zeg hallo terug naar jullie allemaal. En je kan zo vaak op die knop van like drukken als je wil. Maar ook het hartje en dergelijke. Dat is onwijs gaaf voor ons om te zien. Dan weten wij dat we het niet voor niets doen. Maar die voorwielaandrijving van Mercedes die je er straks zag in die Hiemer. Dat is natuurlijk best wel een ding. Want nu is die even alleen voor Hiemer, maar straks komen al die andere merken mee. En ik denk dat we veel meer campers op Mercedes gaan zien. En over campers gesproken. Je hebt een nieuwe camper gekocht. Je bent natuurlijk zuinig op jouw aanwinst. Hier hoort dus een goede verzekering bij, zodat je onbezorgd op reis kan. Dan ga je je oriënteren op de verschillende verzekeringen. Maar wat is nou het verschil tussen WA, beperkt casco en uitgebreid casco? WA staat voor wettelijke aansprakelijkheid. Het woord zegt het al. Deze dekking is wettelijk verplicht voor alle bestuurders van motorvoertuigen. Dus ook voor jouw camper. Het vergoedt schade die jij aan anderen, dus aan personen en aan zaken, veroorzaakt als jij hiervoor aansprakelijk bent. Deze WA-dekking kun je ook uitbreiden met beperkt casco of uitgebreid casco. Dit gaat voornamelijk over schade aan jouw camper. Bij beperkt casco ben je ook verzekerd voor schade aan jouw eigen camper die veroorzaakt wordt door brand, diefstal, storm en ruitbreuk. Bekijk even goed de polisvoorwaarden om te zien welke bedragen er worden uitgekeerd bij dergelijke schades, want dit kan per camperverzekering verschillen. Ja, en bij uitgebreid casco, ook vaak all risk genoemd, ben je ook voor aanrijdingsschade aan jouw eigen camper verzekerd. Als je tegen een paaltje aanrijdt, al is het jouw eigen schuld, ben je nog verzekerd. Ook na een jaar of 15 gaat het nog om aanzienlijke bedragen. Vraag jouw verzekeringsadviseur om advies. En daar zijn we weer. Het piept en kraakt nog wel een beetje met onze verbinding, zien we hier op ons scherm. Maar goed, we komen zo'n beetje aan het eind van onze uitzending. Jos, we gaan even kijken of er nog kijkersvragen zijn in onze timeline. Ja, nou, we hebben 15 opmerkingen gehad. En ik hoop dat ik ze kan zien. En ik zie er uiteindelijk maar een paar. Heel veel hallo. Ja, heel veel hallo. Dat is leuk. Jammer van de onderbrekingen vinden wij ook heel erg jammer. Maar ik beloof je, na deze uitzending, dan komt de hele uitzending online ook. En dan zie je de onderbrekingen niet. Kun je nog even rustig terugkijken. Kun je alsnog reageren. En dan reageren wij ook wel weer. En we zetten hem natuurlijk op YouTube. En dan komt hij bij ons op de
op de website ook te zien. Dus dan link je hem vanaf Facebook naar, naar ja, YouTube. Ja, en ik zie José Boksen. Mijn kampeerblunder. In Hongarije ging ik douchen en bij aankomst in de douche zat ik niet alles bij me. Dus ik zette mijn toilettas neer en daar zijn we. Ja, ik kijk nou tegelijkertijd naar Facebook en naar dat ding. Dat gaat dus ook niet. Dat heb je in een live uitzending gaan er nog eens wat dingen mis. Jongens, we gaan zo even kijken naar de reacties. We zorgen dat jullie daar nog een beeldje van krijgen. We zijn inmiddels een kwartiertje onderweg. En we weten nu ook wat de beperkingen zijn van werken met zo'n dongeltje in Duitsland. Volgende week zitten we in Nederland. Dan vertellen we jullie al het nieuws over. Wat hadden we nog, DW? We gaan naar LMC. We gaan naar Frankia. Even kijken. We hebben nog een paar leuke accessoires. En ja, je weet maar niet wat we de komende week nog allemaal tegenkomen, Jos. Nee, nou, we zullen overal ons best natuurlijk voldoen zoveel mogelijk nieuwe informatie bij jullie te brengen. Frankia, LMC en ja, hartstikke bedankt voor het kijken. Kunnen we nou die toilet of die coolbox nog weggeven, Jos? Ja, hebben die coolbox moeten we wel even weggeven. Nou, ik vind dat hier Carina Verlinde heeft een hele leuke blooper. Carina, met jou gaan we ook even contact opnemen. Jij krijgt die coolbox van ons. En die blooper, die vertellen we volgende week. Schaamteloos. Ja, daar doen we helemaal niet moeilijk over. Ontzettend bedankt voor het kijken. Sorry voor de matige verbinding. Dat is voor ons ook een beetje een leermomentje. En voor de Duitsers. En volgende week zijn we er weer. Ontzettend bedankt. Tot volgende week. Tot volgende week.